zo Dan mooi. moet je het overhandigen. En ik hoop dat het een goed plekje hier in huis kan krijgen. Als Teun de Vries Genootschap zijn wij ontzettend blij met dit schilderij van Riek Milikowski. Ja, dat gebeurt hier net alle dagen, dat we hier in de Teun de Vrieskamer in de Skiersteens zo'n bijzondere media. Ik ben heel blij met het schilderij, een heel bijzonder schilderij. Vrijheid gaat in het rood gekleed en een van de meest, ja, Teun de Vries had zo volle boeken en publicaties op zijn namen, maar dit is misschien wel een van de meest bekende boeken ik van hem. En Riek Milikowski had er een prachtig schilderij inspireren op. Een vrouw hier uit Friesland het ze maken en inspireren op Teun de Vries zijn werk. Heel bijzonder. Teun de Vries zei het, die neemt het een onderskiering. Nou, dit is echt voor u een onderskiering haast dat we het hier van mevrouw Milikowski krijgen. Heel bijzonder. Het is net een museum, maar het is wel een kamer hier in de Skiersteens. Met zijn namen en met zijn werk ik heeghouden wordt en met mensen gewoon eens even binnenstappen kennen en zien kennen van wat voor riek oeuvre en wat voor bijzondere inwoner van veel woorden hier wennen had en west had. Het schilderij, daar heeft Fieteke Lenis voor geposeerd. Zij is iemand die, ik heb in Amsterdam gewoond, die dus poseerde voor verschillende groepen. En ik heb dus gevraagd of ze voor mij ook wilde poseren en dat heeft ze gedaan. En toen kwam ze dus met een rood jakje met een rood doek om haar hoofd. En toen kwam dus voor mij meteen aan de orde, de vrijheid gaat in het rood gekleed. Omdat zij zelf nogal een vrijgevochten type is, punt 1. Punt 2, de titel van het boek van Teun de Vries, De Vrijheid gaat in het rood gekleed, dat is eigenlijk voor mij een gezegde, die voor mij van zoveel betekenis is, dat dit er direct aansloeg. De vrijheid gaat in het rood gekleed. Hoe belangrijk is vrijheid voor u? Zoals Teun Vries het heeft gebruikt, zo zeggen. Hij heeft dus eigenlijk een beeld gegeven van wars van iedere onderdrukking. En daar ben ik het dus mee eens. Ik bedoel, geen volk kan vrij zijn dat andere volkeren onderdrukt. Dat heeft ook eens een keer iemand heel wijs gezegd en zo zit het in elkaar.